dat je nooit echt eenzaam bent. De liefde van je vrienden geeft je moed. Jullie zijn altijd dicht bij mij. Jullie zijn er altijd voor mij. Vertellen ook de waarheid. Hoe hard die soms kan zijn. Jullie hebben mij vaak verwend en nemen mij zoals ik ben. En wat er ook gebeuren mag, ik zal er altijd zijn. Rob, Emil Sarkovic, die ken je toch? Ja, multi-instrumentalist. Speelt vooral klarinet en viool. Die klarinet was hij trouwens een keer kwijt. Heeft hij wel weer inmiddels gevonden. Hij woont in Heerlen en komt oorspronkelijk uit Polen. Als iemand de universele eenzaamheid kan verklanken op één enkel instrument, dan is het Emil Sarkovic. Joep Pelt. Hij noemt zichzelf gitaarglobetrotter. Hij werkt over de hele wereld. En dat hoor je ook in zijn eclectische muziek. Op zijn jongste album, The Lomax Sessions, gaat hij op zoek naar de oorsprong van de westerse popmuziek. Something on my mind. When I'd been in baby Lord, and it hadn't been for you,
Fix my supper now, baby, and let me go to bed. Fix my supper now, baby, and let me go to bed. There while I done gone to your head. There while I done gone to your head. That Jake Daniel done gone to your head. That muddy water done gone to your head. Well, the while I done gone to your head. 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 That muddy water done gone to your head. That while I done gone to your head. That muddy water done gone to your head.
Hij begon op zijn 6e met viool spelen, met als grote voorbeeld, hoe kan het ook anders, André Rieu. Inmiddels is hij 17 jaar, winnaar van het Prinses Christina Concours en een van de grootste viooltalenten van dit moment. Uit Kerkrade, Enzo Kok. Time I knew what
the sun. If you touch me, you'll understand what happiness is. Let the memory live again.
Thank